Uw zwaarganger van de jong is Geeske Bies. En het wargel wordt bespielen door Peter van der Zwaag. Alex Riemersma zal voor u voordragen. En de muziekjong komt van Elske Roda Postuma. Hier vast een bosk mooie blom. En die blom gaan een jong naar Peter van der Zwaag. Zoals je hem grif witte is hij nou ik uw verste wargelist. Dus daarom ben jong de blom speciaal voor hem. Uit naam van de commissie wens ik je hem alle jaren een zegenetje in staan. Uw helper is de Heere. O God, zorg naar u om. Laat uws Heer jouw liefde zijn. O Heer, jer uw gebed. We zongen mij waar uit Tuskentijden, nummer 120, de versen 1, 2 en 3.
die snoert op luchtskien dag. Voor de pest die terug het zuster sloept. Voor de gwarre die het op een meditas lacht. 1000 volle jonkendij. 10.000 om die rechterhoorn. Maar die komt het gevaar net benaai. Enkelt mij de eigen wordt het gewaar. En dan meist zien hoe de zonders straft worden. Om er hem om mij bindt, red ik hem. Om er mijn namen ken, bescherm je ik hem. Roept er mij, dan jou ik antwoord. Had er het benauwd, dan ben ik maar hem. Ik squor hem los en breng hem ter ere. Ik jou hem de romte onlibbensdagen en liet hem zien hoe ik uitredding breng.
Gemeente van Christus. Ik voelde me een beetje ontregelen bij het meidje van deze oorthinking. Want gewoon wij wordt er eerst een schriftlezing dienen. En volgens daarna de oorthinking of uitles zat te willen. En nu is het correct om. Eerst de oorthinking en dan de lezing van het schriftgedeelte. Ik vreeg me ik nog af, als ik een oorthinking dwaan moest en dat aan het einde van rieden worden moest, hoe ook het Bijbelverhaal het gaan. Nou ja, ik ga onjaren dat dat vast net de bedoeling weer. Wie had gehoord over de verzieking van Jezus in de woestijn? Ik verklap het maar. Vooral onder de verzieking in de woestijn, heeft Jezus hem dopen lieten terug Johannes in de Jordaan. In de Wumkersbibel staat erover. En het badden doet al het volk doop waard. En ik Jezus hem dopen liet en biddende wier, dat de hemel iepene waard en dat de Heilige Geest op hem del zaaide, in het stal van een lichaam, een dood aliek. En dat er een stemme uit de hemel kwam, zissende, "Du bist mijn levenszoon, in die heb ik me welbehagen." En hier is ook een parallel te zien met het Oude Testament. Het volk Israël wordt ik Gods zoon neemt, als de eeuwige haar roept om uit Egypte wij te gaan. 40 jaar lang loeken ze door de woestijn, onderwijs naar het beloofde land en onderwijs binnen ik tal van verziekings. Nadat Jezus doopt is en de Heilige Geest door hem kwam is, liet de Geest hem de woestijn in. Jezus zocht er onwijzigers van God, terug 40 dagen en nachten te versen. En sinds het eind van die periode had Jezus honger. De duivel maakte er gebruik van en beziekt hem in verzieking te brengen. De duivel spiegelt hem een situatie voor dat er altijd zet haar zal, zonder dat er ik maar wat voor hoog te dwaan. Van het langsme van zijn het naar het langsme van de magen, zul je ze kennen. Jezus weet dat het om meer als het materiële gaat in het leven en jou net daar. Deze eerste verleiding had met materialisme te krijgen. Voor u is ik heel herkenbaar. We hebben het heel goed. En we lieken goed al gedurigen oer vormen met reclames. En dat we het zelf nog niet wisten, wie het een oor ons wil aan te praten, dat we nog pervast wat neder gaan om mij het aan te kennen. We zorgen ik om ons heen dat economie wichtiger voelen wordt als het menselijke, het geestelijke, kunstzinnige, het filosofische en ethische. Maar wie hebben als mensen verlet van meer als brie alleenig? De duivel beziekt Jezus voor de tweede keer te verleiden. Terug hem de touw aan te zetten, van het dak van de tempel te springen. Hij moet eens het bewijs leveren dat er Gods zoon is. En dat de engels hem opvangen zullen. Als er net Gods zoon is, valt er als meeske te pletter. Als er wel Gods zoon is, valt er als Messias. Omdat er God in verzieking brengt. De duivel jouwt hem dus eens de kar uit 2 kweerden. Jezus kiest ervoor zijn eigen verantwoordelijkheid te nemen. En we stiert de verzieking om God als de tjoender, hocus pocus, te helpen zitten te litten. De duivel is nou net klaar en beziekt het nog een keer. Hij beziekt Jezus deze keer te verliezen mijn macht. Vanaf een hege berg zocht Jezus alle koninkrijken van een vrouw dat er heersen zal, als er van de duivel op een knibbels gaat. Het is van alle tijden dat heerskers haar wil oplezen aan oren en dromen van absolute macht. Ik joete dij, krijg je daar het nederige van mij. Nou het Oekraïne belagen wordt en op een onderdeel worden mat van een groot Russisch rijk.
Het doel heilige te middels. En miljoenen mensen binnen haar thuis kwijt en op een vlecht verdeer en verder. Jezus kiest net voor macht voor hemzelf. En wiest naar God, die het ziens bewijzen wil. Hij wil net leven als God, zat Nicotelinde zei, maar voor God. En dat is de uitdaging, ook voor u. Net om u bezingen te litten, maar om te zingen en oren ter zegen te wezen. De duivel krijgt het net kleer en liet Jezus voor Safir gebeuren. Er is Jezus 3 keer wat heel verlierlijks voorspegelen. Dat zeker makkelijker en onttrekkelijker is als de wij van gerechtigheid, die Jezus zelfs voor eigen stiet. Jezus wrakselt mij zijn roeping. En de duivel beziekt Jezus er te verliezen om er maar van uit te zijn. Uit de antwoorden die Jezus jouwt, doch blijken dat er weet wat er wil en dat er net door de knibbels gaat. Na deze intense en zwiere tijd vindt Jezus de kracht om zijn roeping aan te gaan. De tijd van Peerske staat voor de deur. En ik wie willen u dagen om stil te staan bij uw roeping en de reg rug te houden, zijn door de verleidings van deze wereld. De verleidings om mij te gaan in gruttheidsfantasieën, materialisme en het streven naar macht. Maar hoe kan je staan houden, zijn door al die verziekings? Op internet vond ik een uitlees op fashion. Het is een soort van trainen. Een beetje zoals in de sportscholen, om je spieren te ontwikkelen en je conditie te verbeteren. Fashion kan je zien als een manier om jezelf geestelijk wat onder druk te zetten, om je spirituele uithoudingsvermogen te vergroten. Door jezelf wat te ontsissen, train je je vermogens om terug te zetten en weerstand te bieden in verleiding. Fashion houdt er net in dat er helemaal net eten en dronken water. Dat houdt niet meer lang vol. Maar wel minder en soberder dan dat men wend weer. Wie gelijks 1 keer daags eten. In de tijd van Peerske fashion een soort christenen op een woorden wijze. Terug te minderen of door bepaalde luxes en pleziertjes helemaal aan haar voorbij gaan te litten. Als het eten van vlees of het drinken van alcohol of het gebruiken van sociale media, om maar eens een paar voorbeelden te nemen. Jezus hier Mozes en Elia als voorbeeld, die het ook 40 dagen en nachten vasten om God te moorden. Wie had Jezus als voorbeeld, die zijn roeping trouw bleef en als zinner van God en mensen zijn leven joen had. De komende weken staan we daarbij stil en hebben we de kans om ons op een nieuwe inspireren te laten door de wij van Jezus. Door te versen en te bidden, onder oren het gebed dat Jezus u zelfs leerde. Leert us, net in verzieking, maar verlos us van het kwade. Want Joos is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid, ont in eeuwigheid. Ik lees nu maar in Matthäus 4, de versen 1 en 11. Toen waard Jezus terug de geest in een woestijn bracht, om door de duivel hifke te worden. Na er 40 dagen en 40 nachten geen eten hadden hier, wie er uithongeren. Toen kwam de verliezer op hem ta en zei, als jou de zoon van God binnen, jet die steen je dan eens dat ze in breed verrooien. Jezus zei daarop, er staat in de schrift, net van breed alleen zal de meeske leven, maar van alles wat uit Gods molen komt. Toen nam de duivel en mij naar de heilige stad, zette hem op een rande van het tempeldak en zei, als jou de zoon van God binnen, liet je zelfs hier dan bidel vallen.
Er stiet ommers in de schrift. Zijn engels zullen jitten op jou te passen. En bij de hand zal ze jou opheinen, dat je net een voort onder stien stiette. Jezus zei waarom. Er stiet ik, door mij is de Heere die God, net ene op vergje. Nog eens nam de duivel aan mij, nou naar een hege berg. Hij liet hem alle koninkrijken van de wereld in al haar heerlijkheid zien en zei: dit zal ik jou alle jaar aan, als jou in aanbidding van mij op een knibbels vallen. Toen zei Jezus tegen hem: voort Satan, er staat ommers in de schrift, de Heer die God zist aanbidden en hem alleen het ziens bewijzen. Toen liet Satan hem mij rest en zag, engels kwamen om hem te verzorgen.
Verzieking van een duivel. Het is toch zo'n wonder voor zijn jonge vind. Men sjocht het zelden zag, zei de verliezer. Maar pas nou op, verkeep je die talenten naar alleenig om de heegste bieder. Kom, naaste leefde, Jamesbrus on een oor, wij bidden beide. Dat ben mooie zinnen, maar zit nou zelfs, wat keep het men daarvoor? Wees wies en meisje breeën u deze stenen. Doch net zo dimmen en beskieden meer. Du mast brutaal en moedig van die spreken. Het publiek besjucht hij als uws leven heer. Bij elke een kinst wel een potje brekken. Spring van de toer. Doe valst die net kapot. Ja, zullen die wel op haar handen heinen. Ja, zullen die dragen als engeltjes van God en die ombidden en vreeg je om die zijne. Sjoch daar de vrouw in al haar pracht en glans. Wat let hij om haar voor die op te eersken? Echt politiek best toe voldwaande monsk om hoe dit stomme volk als vaste heersken. Doe smist het maar, dan komt het altijd clear. Maar die beginsels op een zelfd akkoordje. En geen gekleem hoe leefde en God de Heer. Ach kom, het mensdom is en blijft een soortje. Doe had hem Jezus zijn, werd het op stiert. De mensen libbet net bij bree alleen, maar bij het wut dat uit Gods moeilijkheid zal hij zijn heil en heegste vrede winnen. Geen boppe ietske glorie wil ik ha. Als menske zal ik de menske beliekje in alles. Enkel God zelfs komt goddelijke ere ta. De stiert beschreven, do zist hem net verziekje. Verliezer? Nee. Het gaat mij net om macht. Een koningstroon bejet net aan mijn weensken. Wat jou ik om een vrouw vol skin en pracht. De menskezoon is tjenjende onder mensen. De duivel loekt versteurd zijn schouders op. Die net oors wol, had ik net oors verzinnen. Die mat maar geer sierde in zijn eigen sop. Maar Jezus wist Gods engels om hem heen.
Wie zal mij maar bidden? Elke voorbeer wordt beantwoorden mij. Heer, us God, wie bidden jou verjer us. En na het stilgebed sluiten we de gebeden af, terug mijn was zongen van lied 320, de versen 1, 2, 3 en 3. Let us mij maar bidden. Jo, sissen wie dank, Heere, us God. Overal en altijd, terug Jezus, us Heer. Jo stien en jonken us in libben en deer. Jo ha us roepen, om als jouw volk op wij te gaan, terug wetter en woestijn, naar het land van belofte. Jo wut wiest us het paad. Jo geest houdt us in libben. Wie dank je jou dat jou bij ons wezen willen. En je bent net 4 jaar, maar dichtbij. En daarom dwaren we jou te vragen om aanwezig te wezen op een schroeiplakken van deze aarde. Om de jingen die het lijden onder geweld en onderdrukking te midden te komen. Wees mij de famkes en vrouwen in Iran en Afghanistan. Wees mij de memmen in Oekraïne, in Rusland en Syrië, in Jemen en Sudan en op al die orenplakken, dat jongens en maljen naar het front stuurd worden. En jou had de hoop dat jouw rijk komers ken, ik voor haar. Zo bidden wie. Wees onwijzig op plakken dat mensen bedriegen worden in haar bestaan. We bidden voor alle mensen die geen thuis meer hebben, door de zware aardbevings in Turkije en Syrië. En voor alle mensen die ter dierbaren bij verlen hebben. We staan vaak maar zo even stil bij het leed van ons meemensen. En gaan dan weer oor tot de water van de dij, zo gauw een ramp voorbij is. Jou dat we haar net vergeten. En dat ze vernemen mij dat er altijd goedwillende mensen binnen die het helpen willen. Zo bidden we. Goede God, we bidden voor uw zieken en de jingen die dichtbij haar staan. Jouw kracht en liefde op dreige momenten. Wees onwijzig in uw vermidden en maakt ze u ervan bewust dat wie jouw rijk ik dichterbij brengen kunnen. Net toch een wat te beoordelen en de meter te nemen, maar toch naar een waar om te zien en een wat te stiepen te wezen als dat nodig is. Laat u zo mensen worden op wij naar jouw rijk. Zo bidden we. Wie lezen jou in stilte voor wat us dwaande houdt en wat in us het libbet.
In uw het en in uw huis, de zijne van God. In uw komen en in uw gaan, de vrede van God. In uw leven, op uw ziektocht, de liefde van God. Bij de eind, nij begin, maar van God om u te ontvangen, tussen te brengen. Amen.